Zuid-Amerika, naar Ushuaia. Dus het zuidelijkste stadje van Zuid-Amerika. En vanuit daar fiets ik naar Californië en Oregon. Daar werk ik een soort familieherwenning. Dus dat is een hele tocht van hier. Ja, dat is nog een eufemisme, lijkt het mij. Ja. Maar ik heb er heel soort nog doen. Ja. Hoe komt het bij dit idee? En waarom Amerika? Nou, ik heb al een heel soort reizigen. Ik ben in Australië geweest, ik ben in Afrika geweest, Azië, Amerika ben ik al eens geweest. Maar elke keer van strand naar strand op een gegeven moment zei ik van nou, ik wil graag wel een doel hebben. En ik heb nou duurzame projecten gegen in. En dat heb ik georganiseerd met samen iemand in Amsterdam, die ook wel uit de energiewereld komt. En wij gaan met elkaar, we houden een beetje contact met elkaar via de mail. En dan ga ik steeds van nou, de komende maand heb ik een beetje van plan om hier en hierheen te fietsen. En dan zie ik het zij wat eco-projecten uit. En dan ging ik daar wat op bloggen, fotograferen. En zij deelt dat met haar netwerk en ik deel dat met mijn netwerk. Nou ja, dan heb ik elke keer dus weer een naaidoel en een naaidoel. En uiteindelijk is mijn doel natuurlijk naar mijn familie te fietsen. En ik wil lang op reis en ik goed Cape op reis. Nou ja, maar de fiets kennen, want ik heb mijn tent mooi. Ik ken kokkie ondertussen, dus dat komt helemaal goed. Wat een avontuur! Ja, inderdaad. Ja, ik ben eigenlijk net zo'n fietser, maar... Oh! Nee. Mwah. Nee. Het is ook maar een stukje, nou. Nou, ik ben meer op zich eigenlijk nooit het avontuur dan het fietsen zelf. Ja, Het avontuur voor diezelf dus. Dit wordt voor diezelf ik fysiek een uitdaging. Het wordt echt fysiek een enorme uitdaging. Alleen ik begin helemaal in het zuiden en daar is het wel wat... Is het makkelijker fietsen? Daar is het wat makkelijker vinden. Als je ook nog in Bolivia zou beginnen of in Peru of zo, dan is het gelijk op jouw kilometer richten. Dat is net, als je na 4000 kilometer hoop ik mezelf zou trainen te hebben, dat ik gewoon easy peasy dat ik naar boven fiets. Maar de eerste 4000 kilometer is ook goed trainen en dan kan je die bergen samen heen komen. Het toeval wel dat ik de oren aan de 5, 6 maanden keer iets maar volgen. Ze is kunstenaressen. Zij gaan het Pieterpad en daarna is het terug naar Zuid-Frankrijk. Ze is om de zoveel kilometer maken ze een kunstwerk. Die is intussen niet zo aankomen, misschien hij het mist. En die komt in kwart nog naar deze studio om die aquarellen al nog tentoon te stellen. Nou, hier in Holland haar natuurlijk hier te krijgen met die. Maar ja, goed, zij moet nog even in de bikini er op strol is. Maar hoe krijg je het voor elkaar? Ik denk, nou ja, het maar rijken op die fiets gaat, dan gaan wij die in ieder geval volgen. Ik probeer die ze vaak mogelijk te bellen. En ik ben zo benieuwd wat voor verhaal er daarop doet. Ja, daar ben ik enorm benieuwd naar. Ik weet gewoon van het reiziger zelf. Dus elke keer komt zo'n situaties die is van tevoren gewoon net kan voorspellen. Komt mensen die uitnodigen voor de vreemdste dingen. En ja, dan komt ze in heel oor leven terug. Dus elke keer als Omroep Friesland mij weer bellen. Ik ben niet benieuwd waar ik ben in de bergen of beneden. Of dat de fiets kapot is of net. Of ja, dat wist het net. De band zou vast ooit wel eens een keer leggen. Nou ja, ik heb tot dusver nog nooit een fietsband plakt. Dus ik heb wel zien op filmpjes hoe dat moet. Maar ik heb nog nooit zelf die in. Dus... Ik heb mijn iPod mooi. Ik heb muziek erop zetten. Wat staat erop? Oh ja, ik ben net zo'n muziekkenner. Maar ik heb gewoon alles wat ik denk van... Oh, dit is het. Dan doe ik die app on van de telefoon. En dan luister ik wat het is. En zie ik het op het internet downloaden. En zet ik het er al erop. Is het vooral popmuziek of bijvoorbeeld mannen met gitaar of zo? Beetje techno-muziek. Lekkere beat. Deep house, dat vind ik heel erg lekker om naar te luisteren. Ja. Ja. Dat gaat vooral mee naar Amerika dus. Ja, dat gaat al helemaal naar Amerika. En soms een goede beat, dat ik die bergen wel echt naar boven kom. Ja. 128 bpm is dan niks, denk ik. Nee. Dat gaat gewoon goed in de eren. Ja, zeker. Het komt altijd wel goed en leven op die gevoel. Dat is precies wat ik herdien. Ik heb een hele leuke titel in Amsterdam om daar te werken. Ik heb dat op zijn. Ik heb mijn huis daarop zijn. En het komt altijd wel goed. Ja, begin gewoon. Er komt heel relaxed door. Lekker nuchter. Best echt een vrije zinnen voor, denk ik. Ja. Had dan wel eens een beetje de kriebelt al gewoon vanwege die reis? Of denk je het komt wel goed? Nou, het komt nou wel heel dichtbij. Volgende week het ongeveer is... Nou, daarom hè? Ja, ik heb van 1 januari heb ik dit eigenlijk al voorbereid. En heel tijd denk ik, nou ja, ik wil graag op reis. En dit wil ik graag doen. En fietsen, hartstikke leuk. En ik vertel het elke keer. En meestal zeggen ze van, waarom is het van? Ja, hartstikke leuk. Lekker reizen. Maar nou komt het wel heel dichtbij. Dus, maar het wordt nou wel een beetje spannend inderdaad. Die fiets met aan zijn... ik heb die maas nu te koren met die doorzien. Nou, hopen dat ik een goede gewicht vol door qua bagage. Nou ja, wat soort zien. Ja, maar het komt nou wel heel dichtbij. Nou ja, ik zit eerst op zo'n 15.000 kilometer. En toen zie ik bij een kenner en die zei van... Nou, er moest toch echt wat 10.000 meer rekenen. Dus ik denk zo ongeveer op zo'n 23.000 kilometer ook uitkom. Ja.
Holy shit. Ja, daar heb ik een ier voor, ja. Ja, nee. Maar wat rustdagen kom ik ongeveer op een 74 kilometer per dag. Nou ja, bergop zal wat langzamer gaan, berghoog zal wat sneller gaan. Dus ik denk dat het gemiddelde aardig klopt. Ja. Hoe dwingend was dat schema Tapos? Ik bedoel, als je eens een keer even net lekker in die vel zit, of hast al een blessure, of dat denkt, ik had er even geen zin in. Jouw diezelfde route om nou, bij wijze van spreken een week even op in je plak te bedoelen? Ja, wat krijg ik eigenlijk in het veske is van, nou ja, volgt in gevoel. Dat is eigenlijk echt wat ik doe. Er is geen haast bij, het is net een mutten. Het is iets wat ik heel graag wil. Maar als ik erachter kom naar een jelly van, nou, dit is eigenlijk toch net een plak waar ik wezen wil. Nou, dan ga ik over een trein nemen, iets noordelijker en dan ging daar maar de reis verder. Maar het is echt absoluut geen mutten. Ik wil net een druk krijgen vanuit binnen dat echt mut. Nee, precies, want dan wordt het, krijgt het op een gegeven moment een hollow klank, denk ik. Hè? Samen nu. Ja, precies. Hey, we staan hier tussen bij een fiets. Dit ziet er echt fantastisch uit. Lees even uit wat er al je op zit, want de modernste snufjes hast er nevens mij op. Inderdaad, ja. Nou ja, wat gelijk al signed wordt, er zit geen ketting op. Klopt inderdaad. Er zit net een serieus systeem op, maar er zit een riem op. En normaal met ketting en hest dat het slieten gaat en dat de ketting slieten gaat. Dat na 4000 kilometer moest het hele gebeuren omwisseling. Nou, wat ik al zei, ik heb net zo heel veel kennis van fietsen. Dus er moet iets op zitten wat gewoon onderhoudsvrij is. Ja. Die riem kent 20.000 kilometer mooi, dat zit hartstikke goed. Nou ja, even zien. Hier zitten alle versnellingen in. Dat is een pinion systeem, dus ik het hele nice systeem. Ja, het mooie is gewoon dat ik er eigenlijk zo weinig mogelijk onderhoud aan heb. Nou ja, wat het enige is dus dat ik band plakken moet. Nou, ik heb vouwbare buitenband mee. Ik heb fjouwer binnenband mee. Nou ja, tussen terug een paar keer plakken. En er ben ik wel orenfietsers op dezelfde route. Het is onder de wereldfietsers een vrij bekende route die fietst wordt. Okay. Dus er zal meer mensen wezen onderwijs. Nou, net altijd al in de wezen. Ik zal net al nee, dat is eigenlijk mijn reizen. Vaak zijn mensen sinds helemaal alleenig op reis. Dat is heel relatief, hè? Ja, inderdaad, want er binnen gewoon zoveel mensen ik op reis. En de wennen daar zoveel mensen. Ik heb ook al via internet moeten zeggen, nou, ik wil wel een stukje mooi fietsen, hartstikke leuk. Nooit 3 maand komen 2 vriendinnen langs. En die heb ik zo enthousiast weten te krijgen dat ik 3 maand mooi ga fietsen. Ja. Dus ik kom er rond Christen Altenij en die bloeien tot mijn maart. Dus kost net verwilderd. Ik zou haast ze mij een but, maar daar is toch geen les van. Nee. Ja, dat zul je wel mee. Nee, inderdaad. Soms denk ik inderdaad. Als dat but al komt, dan has je een probleem. Dan heb ik echt. Zoek toch naar de dokter gaan. Nee, maar de hest inderdaad die man altijd die onderwijs. Ja, dat zit me die gaan al een but doen natuurlijk. Wilt let ik in, maar ja, ik weet niet wat er om je van. Daar has ik geen les van. Zit je wel GPS op? Dat is net verdwaald? Nee, je zit inderdaad. Dit is mijn telefoon. Er zit een offline GPS-systeem op. Oors heb ik de kaarten altijd bij me, dus verdwalen. Nou ja, en het kompas volg ik gewoon richting noorden. Dan komen we er vanzelf. Even een enge vraag. Hoe is het met kompas en die radar voor enge mannen? Nou, ik heb een zelfverdedigingscursus gekregen. Ik heb een EHBO-cursus gehad. Dus dat komt helemaal goed. Maar is het een beetje een idiot radar? Nee, ik volg gewoon mijn gevoel. En ben ik in Afrika geweest. En op een gegeven moment merk ik vanzelf van, nou, je moest eigenlijk net wezen. Ik net rond de tijdstip. Ik moet gewoon vasthouden voordat het donker wordt. Tent opzetten. En meestal gewoon vregen van mij in de tuin sliepen. Of couchsurfing is gewoon heel erg hartstikke leuk. Iedereen die verwelkomt die altijd. En de stier versteld van iedereen zei, ja, alleen maar gevaarlijk en wat en ik. Het is wel zo'n hoekensjoen wat je kan gebeuren. Het kan hier ook altijd gebeuren. Dus Ushuaia. Ushuaia? Ja. Mijn hemel. Vlakbij Kaap Hoorn. Oké. Dus daar vlieg ik in. Ja. En daar bleef ik dan een week. Nou, daar zou ik dan gasflesken, wat helle en wat eten voor de eerste tiert en shen wat ze daar al te krijgen. Hè? Ja. Nou, en dan kan de reis beginnen, als ik goed voorbereid ben. Ja, wauw. Ja. Komt nou echt dichtbij, hè? Ja, het komt nou echt dichtbij, ja. Ja, maar ik heb er heel veel zin in. En dat hoort eigenlijk... dat zorgt er wel voor dat alle voorbereidingen wel heel goed gaan. En dat ik er echt zin in heb. En volgende week gaat iedereen mooi naar Schiphol. Even uitzwaaien. Dus dat is heel leuk. Ja. Nou, vanaf dat moment pikken wij het op met Noorderwien. We bellen die toontjes even. Het ben je van de familieleden. Want dan maakt zij al lang. Werd door de douane wezen. Ja. En dan hoop ik die regelmatig te pakken te krijgen. Ik heb geen idee hoe dat met de dekking zit qua telefoon. Maar... Nee, ik heb geen idee. Nee, ik zal er een simkaart hellen. En dan hopen we contact te houden. En Skype en zijn e-mail. Die meesten daar heb ik wel internetje. Dus komt helemaal goed. Ja. Voor de mensen die denken, hey, ik wil al het hier lezen. Is er al een soort internetsite? Ik geloof dat je hem daarmee bezig bent. Klopt inderdaad. Mijn projectnaam is op zijn Engels Camp Stamp Girl. Okay. Dus als mensen dat in het Engels intypen, dan komen ze wel. Op mijn naam en Marijke Hornstra op de Facebookpagina. Dan kan ik ze altijd even linken. Dus dat is hartstikke leuk. Daar hoor ik iedereen op berichten. Op de website www.campstampgirl.com. Ja. En oors via natuurlijk Noorderwien, want de radio-interviews publiceren we weer op internet. Dat komt al even goed. Ik zit in Zuid-Amerika
want iedereen denkt dat het voor die gevaarlijk is. Ik zit in Zuid-Amerika in Waskhuis. She's coming, the freezing lady. Inderdaad, ja. En dat zal gevaarlijk worden, gewoon een koper opbieden. Zullen we dat oppraten? Ja, precies. Had je al een header gekregen? Nee, maar ik hier... Oh, dat hier even die regeling maken. Nee, ik hier wel inderdaad een beetje zo van, ook daar kom misschien hoentje mooi, maar ja, moet ik al mooi op de fiets en dat eten moet ik al betalen worden, dus dat is het ding een dure aangelegenheid. Maar ach, ik ken ze wel aan. Komt wel goed. Succes. We gaan die volgen. Succes. Dankjewel. Ik vind het super stoer was dat. Ja, ik. Ja, maar dan moet het nog.